Het is de uitdaging om binnen 48 uur een film te maken. Op de vrijdagavond krijgen we het genre, een voorwerp en een zin. En dan is het aan ons om in dat weekend een film te maken met die 3 elementen. De locaties en dat soort dingen en onze cameraapparatuur hebben we van tevoren voorbereid. Zodat het allemaal klaar staat, zodat we gelijk los kunnen gaan. En op de zaterdag hebben we onze draaidag. Dus dan zijn we echt op locatie alles aan het filmen. En de zondag en de nacht is de bewerking. Dus we hadden wat problemen met het uitrenderen van de film. Dus het maken van de videobestand. Want de eerste keer zaten er nog een paar foutjes in. En dan moet je nog een keer. Dus dan moet de PC heel hard aan het werk om hem op tijd op de USB-stick te krijgen. En gelukkig is dat gelukt. Ja. 48 uur is natuurlijk eigenlijk een bizarre tijd om een film te maken. Tegen wat voor dingen loop je dan aan? Tegen zaken als je logistiek. Hoe ga je van locatie A naar locatie 2 komen? En hoe zorg je dat je op die locatie alles op tijd klaar hebt? En vervolgens die bewerking is ook best wel een dingetje. Want je verhaal, wat je hebt bedacht in die 48 uur, moet natuurlijk zo goed mogelijk in die bewerking naar voren komen. En als je daar foutjes maakt of je mist beelden, dan ben je de sjaak. Wij hebben 1 persoon, of 2 dames binnen ons team moet ik zeggen, die ons filmpost hebben gemaakt. Daar heb je ook gelijk de titel van de film. Ik weet niet of ik dat wel of niet mag uitspreken voor dit kanaal, maar bij deze is het is minder kut. Het gaat over een fictief bedrijf. De première is voor ons geslaagd wanneer we op de vrijdagavond genomineerd worden voor prijzen. Dan zijn we heel blij.